al heel veel paasvierende Nederlanders gewoon lekker op het strand van Scheveningen lagen, waren Jan Keizer en Annie Schilder een beetje achter de boulevard in het Circus Theater heel druk bezig met voorbereidingen van iets bijzonders. Jazeker, want ze hebben 26 jaar niet samen opgetreden, maar vandaag was het dan zover. Ze hebben twee keer weer op de planken gestaan met hun oude successen. Want in 1984 ging Annie uit BZN. Ja, toen moest Jan het alleen doen, met Carola natuurlijk op een gegeven moment. Maar nu waren ze dan eindelijk weer bij elkaar en het resultaat mocht er zijn. Sommigen zeggen, er is een bepaalde chemie tussen jullie. Dat kan ik zelf eigenlijk niet zo goed verklaren. Want wij doen gewoon maar. We doen wat we doen. En, we doen allemaal wat aan. Ja. We doen een hele Franse medley. Met ja. Le Printemps en... oh mami, mami blue, en... chanson d'amour. Komt ook langs. Al zing je het een miljoen keer, maar als het publiek meedoet, ja, dan blijft dat gewoon leuk. Ja, ik blijf dat toch een knijter van een hit vinden. Mon Amour. Toen ik ooit begon als discjockey bij de Ziekelgroep van het Fusie. Heel lang geleden moest ik altijd ook al toen Mon Amour van BZN draaien. En nu Jannie en... Jannie en Annie. Jannie, dus dat is misschien wel een leuke naam voor een duo. Jij kent Annie toch al een tijdje? Je hebt toch wel eens iets leuks mee... Want Annie kan Annie je zo vreselijk om lachen. Dat is echt waar. Maak je dat is even een anekdote. Jij hebt het me wel eens verteld. Nee, dat durf ik niet op de televisie te vertellen. Nou, ik krijg het er wel uit vandaag. Jawel, Erik, vertel. Kom, vertel. Annie die zei ooit eens een keer, er had ze een klein neutje op van... ja, en als ik het dan doe, dan mag ik er graag een skate bij laten. Ja, dat is Volendam. Heerlijk. Hij wilde het eigenlijk niet vertellen. Leuk. Ah, die vrouw die zit nu te kijken. Valt helemaal stil in de kamer. Heerlijk. Heb je daar gezegd? Goed. Nee, ik heb niet gezegd. We gaan verder. Heerlijk. En dan de tweede paasdag. Straks hier bij RTL Boulevard een hele boze Michael Douglas...